Het is 4 uur, er is het Frieskenijs. Goeiemiddag. Bij een grote brand bij Wettersportcentrum Taco Siel op een lemmer binnen 3 loodsen verlengingen. De loodsen worden gebruikt als winterberging van boten. De brand is ontstaan door flexwerkzaamheden. Eén persoon is licht verwonnen rekken. De loods staat bij een camping en daar wordt een zwiere knaljet. Wir haben gesessen, gefrühstückt und dann haben wir eine Explosion gehört, einen ganz lauten Knall. Und dann habe ich geguckt, erst war nichts und dann kam schwarzer Qualm und das waren ein paar Minuten nur. Und dann war alles schwarz, ganz voll Qualm und man sah das Feuer und innerhalb von ein paar Minuten hat alles gebrannt, stand alles in Flammen. Kampeerders te dicht op een loods moesten een skofgeharen tenten of caravan uit vanwege de reek. Na metingen die blikken dat er geen schadelijke stoffen vrijkomen wieren. Het is dan net bekend hoe goed dat er ski is. In de opslag wieren ongeveer 8 boten. Het faillissement van Burggraaf klinkt ik hut terug in de stad dat het bouwbedrijf Grutwedden is. In Frencher is die een tal van gebouwen en woningen die terug Burggraaf bouwt binnen. Ik voor de komende jaren hier het bedrijf Grutteplan. Hoe het er nou maar komt, is net duidelijk. Seizoen er 2 nieuwe supermerken bouwd worden terug Burggraaf en de Lange-Diek. De borden staan er nog gewoon, maar het is wist dat Burggraaf de Albert Heijn en Lidl net bouwen zal. Albert Heijn heeft het project al oerkocht van Burggraaf. En dan is er nog het orenproject dat al jaren op stapel staat, de gebouwen Jonken het Zoekelaan. Dat is die heeg op de bouwagenda van Burggraaf. De gemeente zal alle wat doen om deze gebouwen in hand te krijgen. Morgen wordt een van beiden faalt. De gemeente had de opdracht gekregen van de RIE van Frencher Deel om dat probleem daar op te lossen. We hebben een meisje met 2 gebouwen, die zijn allebei in bezit bij verschillende eigenaars. En een van de mogelijkheden om dat op te lossen is om een van de beide gebouwen in elk geval in beheer te krijgen. Waar het joert hoe de A-zoon bij Snitsrieden het is registreerd. Net vanwege te het rieden, maar in het rand van een grote verkeersstelling. Groepen studenten in Tilburg tellen 24 uur lang hoeveel auto's en vrachtwagens tussen Surg en de Jouwer voorbij rijden. Op dat registreren deze camera's, krijgt Boeten Snits, ik nog alle kentekens van het verkeer uit de richting Bolzert. Dan hopen we daarmee informatie te krijgen over van hoeveel mensen zitten in een persoonauto, wat voor voert een vrachtauto, herkomst en bestemming, waar gaan ze heen, waar komen ze vandaan, hoe vaak rijden ze hier. Woonbestuurders krijgen nog een enquête thuis over het doel van haar reis. De uitkomsten worden gebruikt voor het onderhoud van de dik en de inrichting van de A-zoon. Komende vreed wordt op Skilge een protestmars houden in de bezuinigings op cultuur. Het is de bedoeling dat oeralbeziekers, kunstenaars en Skilgers meerinnen. De tocht viert van de eerste kant van het eiland naar de westkant. De tocht moet een opmaat wezen naar de landelijke mars der beschaving die het snijden wordt. Ik werd vreed op Skilge geprotesteerd in bezuinigings op zorg, milieu en het onderwijs. Het al Frieske cannabisverslaafden is de aanroende 2 jaar explosief toegenomen. In 2010 zochten 441 mensen de help van Verzwaringszorg Noord-Nederland. In 2008 waren dat er nog 291. De verslaafden zorgen op dat voor volle meer oerlijst. Ze komen vaker in contact met de politie en hebben ik vaker psychische problemen. Sirenes van politie, brandwacht en ambulance binnen terwijl toch te jaren op de autoradio. Het Bolzerter CDA-kamerlid Sander de Rauwe pleit al jaren voor een sanierend flistersysteem. Het vorige kabinet hier plan uitsketten omdat het een soort yieldkostje zoeken. Flister is alleen nog te jaren op de publieke radiostuurders, de commerciële doch net mee. Verskaat de Frieske Pomeranten kwam vanmorgen betiet van bed voor een bijzonder concert. Achter het wenhoes van Utjouwer Steven Sterk begon om 4 uur van de morgen een concert met teksten en lieden oer de zinnen. Een ode onder het licht. Simmer is net de mooiste tijd van het jaar, maar dat is de maitijd. Maar het is wel de lichtste tijd van het jaar. Verrassend wie het optreden van de gastbariton Hans Konst, beter bekend als Deputière. Ik wil lex jonge fleuren van toon. Het waren er nog. De komende joen en nacht is het droeg en het wordt 13 graden. Morgen 18, 19 graden, maar op een soort bewolking en enkele buien. Het vierde fruitsjoch, tonsie en vreed, dan komt de zin weer om, al houden we buien. En dan zag je deze kwartier dadelijk het Oeroljournaal en Simmer in Friesland, maar Geert van Dunen. En ik meld me maar meer Friesnijs aan, zoals om 6 worden.